Nou, in Spanje mag je ook in de kermis. Maar we gaan een rondje in deze hulp. Ja. En ik scheid hem, want ik denk dat het toch iets erger gaat worden als... Ja. we gaan. Okay. Ons plan is om over een paar weken weer in Nederland te zijn. Dus we reizen langzaam via de oostkust omhoog. En onderweg bezoeken we hele mooie historische stadjes. We hebben dus ontdekt dat hier een hele mooie akoestiek zit. Ko? En onze hobby, het doen waar we goed in zijn, lekker uit eten. En... Oh! Ik zoek even. Er gaat wel eens wat kapot. Nou. Nou. Er is dus aan ons gevraagd, wat kost het nou om in een camper te leven? En we hadden daar zelf ook niet een heel duidelijk beeld bij wat het nou precies gekost. Dus we hebben een hele maand hebben we alles bijgehouden, alle bonnetjes bewaard van alle uitgaven. En hebben we alles op een rijtje gezet. Dus bij deze het antwoord op de vraag, wat kost het nou om een maand in een camper te leven? Nu is het best wel moeilijk in te schatten wat je nou precies kwijt bent. Omdat je iedere maand soms meer of minder uitgeeft. Het land is heel afhankelijk van waar je reist. Maar dit is een beetje een indicatie van het gemiddelde wat we uitgeven per maand. Nou, we zijn nu in Spanje aan het reizen en daar zijn eigenlijk de brandstofprijzen een stukje lager als in Nederland. En dat komt neer op een bedrag van €216. In onze reis met Teun proberen wij zoveel mogelijk op gratis camperplaatsen te staan. Mooie plekjes in de natuur, het zijn vaak echt de tofste plekjes en het kost geen drol. Maar omdat we wel drollen produceren, moeten we natuurlijk wel af en toe naar een camping. Om die te lozen en om verder in dan bij te laden en te legen en dat soort dingen. Dus ongeveer 1 keer in de week moeten we toch echt even naar een camping. Maar in totaal zijn we 6 keer geweest. En dat kost in totaal €112. Boe! Het ging natuurlijk over maart. Dus dan zitten we in het laagseizoen. Het is een lager tarief. En als je in de zomer gaat, dan betaal je natuurlijk hoog tarief. En sommige campings hebben ook nog een mid-tarief voor ergens daartussenin. Oké, we gaan regelmatig ook buiten de deur eten. Lekkere koffietjes doen. En we zijn vet blij dat het gewoon lekker natuurlijk hier kan. Ondanks alle maatregelen. De kosten hier in Spanje liggen veel lager. Dus Spanje is gewoon een stuk goedkoper. Dus we kunnen lekker vet buiten de deur eten. Dus €136 waren we kwijt in de maand maart. We betalen natuurlijk ook belasting. En we hebben Teun verzekerd. Dat is in totaal €93 per maand. De kosten van de boodschappen. Wij doen denk ik een keer of 2, 3 in de week boodschappen. Ik denk dat ik over het algemeen wel het meeste zelf kook. Ik vind dat super leuk ook om te doen. Ik heb hier de tijd ervoor. En in totaal in de boodschappen van de maand maart zijn wij €326 kwijt. Huishouden of tuinhouden, zoals wij het noemen. Nou, dat zijn allerlei kleine kosten voor schroefjes, schuursponsjes, kaarsen, tape, wasknijpers. Maar ook de wasseretten bijvoorbeeld, want je wil de theedoeken schoon hebben. Maar ook je onderbroeken, je sokken, je t-shirts, je broeken. Oké, we stoppen. Dat doen we dus ongeveer 2 keer in de maand. Dus 2 keer per maand gaan we naar de wasseretten, kost $10 per keer of zo. In totaal per maand voor huishoudelijk of tuinhoudelijk spul €74.
Een maand leven vanuit de camper kost ons dus ongeveer €950. Zoals we al zeiden, het is heel afhankelijk van de maand, maar dit is ongeveer wat we kwijt zijn. Nou, gelukkig komt de zon op. Dit was echt een hele slechte nacht. Het waait keihard. We staan aan zee. Dus de camper was heel de nacht lekker in de weer aan het schudden. En mijn wetsuit was bijna weg geweest. Dus ik ga ik even binnenhalen. En het trapje zijn ook kwijt. Kijk hoe leuk hoe ligt te slapen. En een paar uur later is het weer een prachtige dag. Leuk dat je weer gekeken hebt naar Een Jaar op Wielen. De 9e aflevering was dit. En weet je hoeveel abonnees we op dit moment hebben? 100! Super blij mee. Dus mocht je dit kijken en je bent nog niet geabonneerd, doe dat dan eventjes. En dan zien we je volgende keer weer terug. Doei!